Welkom terug bij Henkies Papiamento. Vandaag ga ik jullie leren 7 papiamentswoorden uit te spreken. We beginnen met nummer 1. Cangril. Cangril. Cangril betekent krab. Nummer 2 is vergüenza. Vergüenza. Vergüenza betekent schaamte. Nummer 3 is Juana. Juana. Juana betekent leguaan. Nummer 4 is Biel. Biel. Biel betekent oud. Nummer 5 is Forky. Forky. Forky betekent vork. Nummer 6 is Garganta. Garganta. Garganta betekent keel. Nummer 7 is brug. Brug. Brug betekent brug. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Ajo!